Hey kijkers van Banaan VVD, welkom bij een nieuwe video. In deze video ben ik hier met Link Tijger en wij spelen de arcade games, party mini games, party games 1 met op de Hypixel server. Ken jij deze server of deze minigames, Michael? Nope. Okay. Wat je dus moet doen, je zit dus in een minecart en je moet dus bij deze kleine versie moet je dus gewoon je eigen kleur raken van de baan waar je op zit. Oh, je moet dan als eerste over de finish komen. En het is dus aardig pittig, zeg maar. Alleen, ik ga al keihard nu. Alleen maakt wel heel erg veel herrie, die minecart. Ik ga echt verliezen. Ja? Ga je verliezen? Maar je krijgt speed als je een rode in een minecart raakt. Als je eigen kleur raakt, dan krijg je speed. En als iemand anders jouw kleur raakt, dan krijg je ook speed. Alleen, ik word nu eerste. Fuck yeah! There you go! Wow. Ik heb gewonnen! Ja, yeah, I'm good. Oh my god. I'm so good, Michael. Wow. I'm so good. Mijn telefoon gaat. Ik word gebeld. Fuck. Duncan. Ja, sorry hoor. Het spijt me. Oh my god, ik kan die niet opnemen. Oké, wat je hier moet doen. Ik zal het even gelijk uitleggen aan jou. Hebt dus... je krijgt dus allemaal boost en zo. Je kan springen op de hele grote trampoline. En moet zoveel mogelijk punten behalen. En er staat ook bij zo'n dingetje hoeveel punten je krijgt. Alleen, ik heb deze party games heb ik gewoon echt no-lifed op de Hypixel. Dus je ziet ook wel, ik word eerste. Mm-hmm. Of ik sta alweer eerste. Ook een gigaboost. Ja, nee. Dan moet je, daarmee kan je dus alleen maar de rode pakken. En die heb je oh my fucking god, iemand sprong op mij. Nee! Oké, ik wil punten. Punten, geef me punten. Punch. Oh my god. De kopwebs zijn boost, dus die geef je geen punten. Alleen die kunnen je wel superveel hoogte geven. Okay. Ja man, ik heb dit echt genolived. Oké, hier valt de grond dus weg. Dat weet je hopelijk nog wel van Minerware, wat we toen gedaan hebben. Oké, dan vallen dus al die blokken weg. Niet achter je, maar gewoon random. Dus, de kleurtjes. Ja, zeg maar. Met al die kleurtjes. Dit is echt een van mijn minst favorieten. Ik verlies hier altijd. Ik heb wel eens gewonnen, alleen hij is zo moeilijk. Oh shit. Ik denk de hele tijd dat het TNT run is. Als iemand zeg maar mijn pad afkruist of zo, weet ik veel. Mm-hmm. Dan schrik ik altijd. Oh shit, nu wordt het al parcoursig. Oh nee. Michael, leef je nog? Nee! Oh! Yo, oh my god! En nu win ik! Wauw, meen je dat? Oh wauw, ja, nu win ik. Op recording. Het staat op YouTube, het staat op video. Oh my god. Wauw. Oh, ik heb tot nu toe alles gewonnen. Dat is wel leuk. Fuck you. Oké, wat je nu moet doen, er spannen dus dieren. En je moet zoveel mogelijk punten proberen te verzamelen. Oh. Ja, daar moet je dus ook voor oppassen. Maar dit is altijd een beetje een soort van geluk hebben. Want je moet gewoon het goede pad lopen. Zeg maar, de goede richting, een beetje afgezonderd van de rest. Zorgen dat zij je dieren niet pakken. Oh my god, ik zag een koe. Ik zie ook een koe. Koe, kom hier. Koe, rent weg. Ja, yeah, there we go. Oké, ik sta weer eerste. Ja. Yeah. Oh my god, ik check altijd heel kort, kan ik altijd het scorebord checken. Rechts staat dat, trouwens. Ja. Ik zag het. Ik vind het trouwens echt gek als iemand mijn skin heeft. Of dezelfde skin, laat ik het zo zeggen. Je kan natuurlijk nooit je eigen, of een skin gejat hebben. Het is een openbare game. Zeg maar, YouTube video's maken. Ja, gejat van PewDiePie. ja, precies. Nee, ik kende PewDiePie niet. Ik ken hem wel, alleen... Hij was geen voorbeeld voor me toen ik YouTube startte. Wie was jouw voorbeeld? Mijn voorbeeld was Duncan. Ja? Nee. Oh. ik YouTube'de toen nog niet eens toen jij... Moet je nagaan. Oké, nu moet je hier bij deze game moet je zoveel mogelijk hoen, als het ware. Hoen? Zoveel mogelijk hoen. Je krijgt een hoen en dan moet je zoveel mogelijk hoen. Ho. Ja, en dan moet je dan aan elkaar... Oh, je mag alleen naast je kleur. Ja, alleen naast je eigen kleur. Dus je moet zo'n groot mogelijke ruimte moet je eerst claimen. En daarna moet je dat gaan opvullen. Dat is de beste manier. Denk ik. Wow. Ik heb nu al een hele grote ruimte en dat ga ik gewoon nu opvullen. Oh my god, dan krijg je zoveel punten van. Oh my god. Check mijn scorebord gaan. Oh my god, dit is zo chill. Ja, dat wist ik allemaal niet dit. Nee. Maar jij bent er ook redelijk nieuw in. Alleen ik speel het echt gewoon elke dag. Even een paar potjes. Wauw. Ik heb dit echt genolived. Ik kan niet meer als dit hebben. Ja, ik wel. Ik heb nog... Kijk, ik ben blauw. Check hoe groot vlak ik heb. Wauw, dank please. Dan moet je gewoon eerst afzetten en daarna moet je het gaan opvullen. En kijk dan hoe hoog mijn score gaat.
Dat is zo chill. Ik heb ook een keer iets van 250 gehad of zo. Had ik de helft van de map. Wauw. En mensen hebben gewoon echt nul tactiek hierbij. En als iedereen een slimme tactiek heeft, dan is het echt van... Fuck. Dan maak je het echt heel moeilijk voor elkaar. Oké. Hier, dit lijkt me redelijk logisch. Je moet gewoon naar beneden, naar de finish varen. En je moet oppassen voor de logs, want die killen je. Oh shit, ik respawn nu al. Wow. Iemand had me aangevaren. What the fuck? Aangevaren? What a faggot. Oh nee. Als ik nu voorzichtig doe, dan kan ik winnen. Oké, nou je moet dus wel een beetje, ja inderdaad, een beetje voorzichtig doen, een beetje oppassen. Oh, je moet rechts gaan bij de splitsing, rechts. Want links die is afgeblokt. Rechts komt nu een gat. Oké, thank you. Michael, get the fuck out! Oh my god, ik fire je bijna aan. Oh nee. Niet doen. Michael, nee. Michael, laat hem niet eerste worden. Laat die faggot niet eerste worden. Oh nee! Nee! Oh! God damn it. Oh my god, dat ene kleine boomstronkje, daar valt iedereen. God damn it. Dat is zo'n stomme, want die gaat zo snel. Ik kon niks doen. Nope. En hier moet je gewoon de hele tijd schuilen onder zo'n slab. Dat is alles. Nu moet je gewoon wachten tot de sneeuw is gevallen. Uh-huh. En daarna moet je weer wachten tot de volgende ronde. Oh, trouwens, als je in de top 3 komt, dan kan je elkaar slaan. Dus daar moet je even op letten. Want, wat? Ja, zeg maar, uiteindelijk, nu kan je elkaar nog niet slaan. En je gaat dus dood door de sneeuwballen. Als je geraakt wordt door de sneeuwballen, dan ga je dood. Zoals ik net al zei, wauw, ik val in herhaling. En als er nog 3 mensen over zijn, kan je elkaar onder die slabs uitslaan. Dus dan gaat uiteindelijk iedereen dood. Wauw. En dan moet je maar hopen dat je de laatste bent die doodgaat, want dan word je eerste. Dat is echt, dat is heel moeilijk om hier te winnen. Lol, sneeuwballen! Yay, het sneeuwt. En het is zomer. Bij ons. Let it sneeuw. In ieder geval, let it sneeuw. Maar ja, yeah. Bij mij is het echt van, er komt echt fucking veel zon in mijn kamer, zeg maar. Bij mij staat de zon er echt dik op, ja. Oh. Of zit jij nou weer aan de andere kant van het huis waar nooit de zon schijnt? Mij schijnt nooit de zon. Oh shit, ik ben vergeten om te schuilen. Oh my god. Je bent wel op tijd, toch? Of niet? Nope. Oh, lol. Nope. I'm dead. Oké, nu de timer wordt steeds korter. Er zijn nog 2 mensen, je kan hem slaan. Oh echt? Smack hem! Oké, wacht. Hij gaat al... Oh, kut. Smack hem. Ja, je kan... Nee, je kan elkaar niet slaan. Dat is bij de laatste 2 dus. Oké. Het lastige is, zeg maar... Oh shit, waar? Oh, hier. Oké. Oh god. Ik kan het altijd... Ik speel het normaal altijd met shaders. En daar is het makkelijk om die dingen te vinden. Want dan zie je gewoon de schaduw. Ja, ik kan ze niet slaan. Waarom kan je hem niet slaan? Waarom? Weet ik niet. Er zijn nog 3 players. Dat is lastig. Oh god, dit is zo moeilijk. Zo moeilijk. Oh my god, nee, what the fuck? Oh, ik heb... Wat? Huh? Hoe heb ik gewonnen? Oh, pigs farmen. Oké. Je krijgt dus een pig en die moet je in dat dingetje hier hebben. In jouw gat. Oké. Je moet varkens in je gat stoppen. Oh god. En ik heb hier ook mijn tactiek. Ik heb hier ook mijn tactiek bij. Als je een pig hebt, zeg maar, dan moet je achteruit lopen, springen en dan hem pakken, zeg maar. Zodat hij, zeg maar, echt in je ding valt. Oh my god, sterf. Ja, ik wil piggies hebben. Dan pak ze maar van het midden. Hoppatee. Die van gaat erin. Super bacon, kom hier. Super bacon is mij. Nee! Oh, motherfuck. Oh, deze pig loopt er gewoon in. Okay. Hij loopt gewoon in, what the fuck. Oké. Oh, super bacon, get over here. Get over here, super bacon. You motherfucker, super bacon. Super bacon, super kom eens. Super bacon. Als ik ooit een varken krijg, dan noem ik een super bacon. Wat wil je met een varken doen? Dat weet ik veel. Als ik hem krijg. Maar? Ik zeg ook niet dat ik een varken krijg. Wat moet ik met een varken in mijn leven? Spider pig. Spider pig. That's whatever, spider pig. Ja, precies. Maar dan is hij varken dik en leed. Wow, what the hell? Wat? Ik had opeens een speler vast of zo. Wat? Wat de poep? Oh my god. Sterf. Oké. There we go. Oké, en dan. Kan jij niet pissen? Zo. Come on, ik heb moeite nu met die pigs verzamelen. Ik zit niet in een chille hoek, zeg maar. Oh my god. Wow, what the fuck, Michael? Ja. Ik en een andere gozer trokken aan een pik en ik kwam bijna bij jou erin, zeg maar. Oh my god, je bent tweede. Echt waar? Ja, je hebt van mij gewonnen. God. You fucking bitch. Ik ben goed. Ja, oké. Okay. Nu komen er allemaal bats, zeg maar, en die moet je slaan. Bats?
Bats, ja. Azubats. Vleermuizen. Ah! En je moet proberen iets hoger te staan, niet te hoog. Want dan kan je ze uiteindelijk niet meer slaan. Maar, oh my god, de super bonusbat. De bonusbat, ik wil jou. Hier. Oh my god, hij werd geslagen. Ik weet door wie. Oh my god. Kut spel. Ja, dus ik haat eigenlijk... zo'n bats. Ja, ik haat ze ook. Maar daarom slaan we ze, toch? Oh shit. I hate them, just for punching them. Nee, ik kan hem niet. Wow, nee, kom hier. Oh my god, ik ben heel slecht. Ik blijf hier gewoon staan, chillen. Ik ben echt heel slecht. Oh jezus. Ja. There we go. Oké, ik sta eerste, Oh god. Michael, ik sta eerste. Ik heb er al 9 punten. Ik ga winnen. Ik wil een minimaal eerste eindigen. Minimaal, ja. Oh my god. Maximaal, minimaal. There we go. Oh, nee. Ik sta onderaan, yes. Die bonusbed is zo lastig om te raken. Oh ja. Ik sta 4. Ik heb 35. 35 punten. Ah, ik heb hem. De bonus. Oh my god, nice. Bonus. Goed bezig, meneer. Oh my god, ik heb hem. Ik ben eerste. Fuck yeah. Super bonus, goddamn. Oh god, nou, ik ben eerste. Ik ben happy. En jij bent derde. Ah, ook gefeliciteerd. Je hebt de bronzen prijs. Nou jongens, ik wil jullie in ieder geval hartstikke bedanken voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Abonneer natuurlijk even op mijn kanaal. Abonneer natuurlijk even op LinkTiger. Link staat in de beschrijving. En ik zie jullie de volgende keer. Het IP van deze server staat trouwens ook in de beschrijving. mc.hypixel.net. Het is een hele bekende server trouwens. Dus als je hem nog niet kent, schaam je. Het is een hele leuke server. Dus jongens, bedankt voor het kijken en peace out.